Hartstikke leuk. Dat is even just naar een nieuwe vlog van de Frieske Vlogger. De vorige keer ben we natuurlijk om het bierbrouwen weg. Brouwen. Heel veel mensen zijn natuurlijk benijd van hoe is het nou met dat bier? Het zit al in flesjes. Had ik mooie etiketten bij maken? Ik ga er etiketten bij maken. Hey, dit is het zogenaamde Alpha bier, had ik het maar neemt. Even zonder gekheid, dat is heel lastig voor mij natuurlijk, maar ja, dat hier ik al een opname, dat het in het vetje gang. Alleen nog die opnames heb ik formateerd. Maar het bier zit nog in het vetje, dan maar het nog 2 weken op riepje, heb ik begrepen. En dan is het... het is net een tillen haast, maar ken ze wel dus, hè? Geweldig. Ik sta nog correct het kantoor uit en ik zit er bij de man die ben dwaande met het lezen van kabels. We graven een sleutel van de glasvezel. Als er was wat werkziek is, dan is bij Spender op het juiste adres. Ik kwam deze man eerder al zien, toen we eens aan het begin van de stritten. Hier komt een eigen glasvezel, hè? Zo? Hey. Ik heb wel lekker snel internet. Zo, dus ik ben straks een bekend persoon, heb ik me in de gaten. Ja, joh, we hadden ook oorlog gekend. Eerst weer de koper en nu weer al die glasvezel. Dit is de nieuwe tijd. Waar is het? Waar is het nou dan? Hier is het net. Ik zeur al een onderwijzing van Dimitri, denk ik zo. Voicemail. Ik weet net waar er is. Ja, shit, er komt er gewoon. Shit. Ik ben bang dat je eerst zou gaan. Hey, zie je het al mee? Ik ga wat lekkers halen van het weekend. Ja, deze ben van mezelf. Ja. Dan had ik Jan 0.0. Ja, dat is al jezelf niet bedoel, hè? Geweldig. Ik kan ook wel praten en werken tegelijk. Dat heb ik nooit zo goed in vroeger. Nee, hè? Nee, ik wil altijd, ik stier stil en praten, maar ik wil gewoon werk. Ja, maar ik kan heel goed multitasken, joh. Nou, dat is ik namen voor, hè, van mensen die heel goed multitasken kennen. Is dat zo? Ja, Ah, vertel. vrouwen. ja, maar misschien had ik wel het vrouwelijke game, ik weet het niet. Ik werk er nou al over lief, weet je wel, maar ja, dan word ik wel wijs wat meer ha. Ja, hoeveel meer was dat dan? Ah, 10 per week meer is, dan ben ik ook gauw tevreden. Eentje per week en meer. Ja. Nou, beste Jan, maar ik werk nog wel over lief voor die en ik vind wel dat er, ja dat vind ik dan, hè, maar ik vind die een beste kerel. Ik wil er gewoon 10 meer bij ha, het beetje kerel. Geweldig. Ben ik nevens die, ik een 10 een week extra werk. Laat dan maar even reactie jaren. Dan kan Jan het even zien, hè? Weekend. Tilde. Hoi. Dankjewel. Geweldig. Vond je dit nou echt een leuk filmpje? Nou dan, zoals het wat meer willen zien, nou abonneer dan. En we liken, hè? En liken, hè? En delen, hè? En delen, hè? En delen. En delen. Ja. Je moet beroemd worden, hè? En bekend.